7 world champions, 6 Olympic gold medalists, 9 Empire titles, and a host of boxing heroes. The Champions Arena, man against man, the ultimate test of strength, cunning, and courage. Join us now as we trace the path of boxing in South Africa from its birth up to our modern era of the fighters. When you become heavyweight champion of the world in boxing, you are the most popular figurehead in the world. It doesn't matter if you become the marathon king, the soccer king, you can become what you like, car racing king, but when you're the world heavyweight champion, everybody seems to know you. Rocky Marciano, acclaimed as one of the greats of the heavyweight division, said after seeing Jimmy Richards as an amateur that he was a fine prospect who, handled right, could be a world champion. Indeed, Richards started out well as a professional. On one occasion, during a talent tournament, he knocked out 3 opponents in one night. He was labelled as the new golden boy of South African boxing. And the hope flickered that Marciano's prediction would come true. Unfortunately, Richards was prematurely matched against experienced international opponents. Although performing with great grit, these grueling bouts during the developing stage of his career caused him nothing but harm and ruined any hope for world honors. He did, however, win the South African heavyweight title on March the 17th, 1973, and held it for 2.5 years. On September the 13th, 1975, he met Mike Schutte for the 5th time. On the 4 previous occasions, the honors were even, with 2 victories apiece. Schutte wrested the national title from him in their last meeting with a points victory over 12 rounds. Alle gevechten was hard, zoals hij ook geweest. En Jimmy, voor mij tijd, het had niet te vanaf gestoord. Mijn opinie was hij, kon ik zeggen, die beste bokser ooit geweest in Nederland. The Tank, as Schutte, the new champion, was known, scored 8 knockouts in as many months to earn a rating among the top 10 heavyweights in the world. While Schutte was establishing himself as a world title contender, a young man from Boksburg was impressing fight fans with his speed, fluid style, and impressive punching power. Gerrie Coetzee, the Boksburg bomber, turned professional on September the 14th, 1974, with a brilliant amateur record of 193 bouts, with only 6 losses. He was 19 years old and destined for glory. And great. Well, who knows? On the 16th of August, 1976, Coetzee met Schutte for the South African heavyweight title. Eerste ronde. Mike Schutte onmiddellijk op zijn knieën. Daar wordt geteld. Die verplichte 8 tellings. Schutte weer aan de gang. Geweldig vinnig. Is jullie Gerrie Coetzee. Van hierdie gevecht hoegenaamd langer as 'n ronde of 2 duur. Schutte so 'n bietjie verdwaas. Coetzee geweldig vinnig. Maar het lyk of Schutte bestadig maar seker sy voete begin vind. Scheidsrechter meneer Mazzoni, zelfs daar zo. Het Coetzee. Coetzee, wat hier heel eerste ronde, lijkt mij alles saamslaan, zou ik van mij Schutte wil maken. Schutte wat niet weet waar hij is, nee. 3, 4 opstoppers. Dat Schutte hoegenaamd op zijn voeten kan blijven, is net een wonder. Daar die geweldige zwaardelijke aan van hom gebruik hy om vir Coetzee teen die touwe vast te druk, om sodoende daar die bewustzijn te herwin wat hy feitelijk reeds verloor het.
As Skutte hierdie eerste ronde kan bly staan, dan weet ek nie so mooi nie. Nog 15 sekondes. En dis die einde van die eerste ronde. En wat sê 'n mens van die eerste ronde? Oh, hij was eigenlijk kampioen, waarschijnlijk nog jong gezien. Alle publiciteit gezien. En dan was het toch wel van ons oud weer geweest. Hij heeft me afslaan en ik staan op en ik kan me niet eens slaan. Nie. En ik wil nog beklimmen om te surviven en hij wil nog beklimmen om eten te zetten. Het was met elkaar. Toen begon ik vandaag aan eten. Dit is die 6de ronde wat gaan begin. Weer 'n kopstampery. Ek sê bedui vir hom, kom Karel. Meneer Mazouni sê vir hom, nie meer praat die koetsier. Daar is bloed ook aan die regteroog van koetsier. En nou boks koetsier vir 'n slaggie. Ek sê wat daar half deur die toue is en dan gebruik hy die knie om deur te help. Nee, dis 'n gevrede geveg hierdie. Dis 'n vrede geveg. Hier word van alles gebruik gemaak en Mike Skutte maak homself 'n ongewilde figuur in Durban. Maar die geveg gaan voort. Kommentaar is nie nodig nie. Die mannen gebruik knieën, hulle gebruik voete, hulle gebruik alles wat hulle kan gebruik om die ander kerel te neutraliseren. Dit is bloedige wreedheid wat ons sien. Weer kopstamp. Mens vraag jezelf af of dit bots is, wil je zien of het stoei is. Meneer Bobby Mazouni, die scheidsrechter, heeft zijn handen vol met die twee kalanten. Het zal me niet verbazen als meneer Mazouni net op de krijtvloer belandt niet. Die gevecht is oor, die klok lui. They hit each other, they bit each other, they kicked each other. It's like if they were on a rugby field. And they disqualified Mike, but I thought that was bad. I thought they should have disqualified both of them. You know, make it no contest. Despite his controversial loss to Coetzee, Skutte remained a contender for the world heavyweight title. He was matched against Chuck Wepener, who previously challenged Muhammad Ali unsuccessfully for the world title. Wepener's bout against Ali had served as inspiration for the first Rocky feature film. Billed as a final eliminator for a shot at Muhammad Ali, Skutte uses a non-stop body attack to build up a points lead.
The contracts were drawn up and signed. Mike Schutte would meet Muhammad Ali for the world heavyweight crown. We signed the contract. We were on the BBC in London. In our gym, of course, they came from London to interview us. Everything was perfect. And all of a sudden, King had an argument with Muhammad Ali's manager, and it fell through. Kijk, dat was al niet meer ouders geweest. Op zijn jong dag zijn we dood van maken. Want dat was eigenlijk jong, was eigenlijk zo jong Joe Frazier geweest. Hij zou me niet kon weggestoot, zoals wij wat mee gemaakt met Joe Frazier niet. Ik heb er bij een goede kans gehad. The heavyweight ranks received another boost when a powerfully built policeman from Pretoria turned professional on the 28th of February 1976 and scored 6 straight knockouts over a 5-month period. Zoals jullie kan zien, is echt Kali Knutse, die bek van Boomstraat en nog steeds de aantrekkelijkste bokser wat Zuid-Afrika ooit opgeleverd heeft. Cassius Knutse is first into the ring for his heavyweight clash against Uruguayan champion Domingo Silveira in Pretoria. Knutse begint goed. Met zijn linker oorheers hij die eerste 2 rondes. Die bek van Boomstraat praat en zijn tegenstander kent net niet die antwoorden niet. The elusive Uruguayan can only defend as Knutse lets fly with lefts and rights. Silveira, wat niet tegen amateur Knutse wou boks nie, sien nou dat het geen veerpartij is nie. A courageous Silveira stages a comeback early in the 4th round, but cannot withstand Knutse's super fit onslaught. Another victory for Pretoria's heavyweight hope, and the green light to tackle bigger fish. Knutse now met his old rival from the amateur ranks. Kali and Gerry fought 6 times as amateurs, winning 3 bouts apiece. Baie gelyk. Nou het Gerry Coetzee besluit hy gaan aanval. Maar die slaparms langs die sye houding is nie meer daar nie. En dan speel Knutse met die linker, maar nie een van daardie tikkies tref nie. En de rechter van Coetzee het getref. En de linker het getref. En Kali Knutse is neer. In die 3de ronde. Meneer Christodoulou tel. En hy sê hulle kan boks. En Coetzee, die sal seker die gevecht probeer klaarmaak. Het was 'n uitstekende oog geweest. En dan vallen die mannen voor die zoveelste keer vast in die hoek van die kruid. Maar Christodoulou het zijn handen vol om beleid elkaar te maken. En weer een rechter tegen die kant van die kop van Knutse. Hij valt vast. En dan komt Gerry met een geweldige linker, wat meer tegen die bokshandschoen vast is. En Knutse het beslist herstel. Hij lijkt baie meer van zelfvertrouwen als sport na daar die hou waarmee Gerry Coetzee op neergevallen heeft. En als Gerry Coetzee wat aanval van wat hij daar is en met een paar houden goed treft. Hij wil daar voor Knutse tegen die touwen vastdrukt, slaagt niet helemaal daar niet.
Ronde nummer 10, die mannen schudt handen, wordt door de Christodoulou van elkaar af weggedrukt. En die pap gaan dik aangemaakt worden in die ronde. Daarvan is ik baie zeker. Ook nou bloed aan Kali Koetse, maar het is het bloed wat van Gerry Coetzee zijn gezag afkomt. En die mannen steen niet de Christodoulou stoot uit elkaar uit. Weer moet hij uit elkaar uitstoot. En Coetzee valt aan voor al wat het waard is. Een derde slag binnen een paar seconden moet uit elkaar uitgemaakt worden. Het is weer binnen gevecht, wanneer we daar uitkomen, is het gewoonlijk Koetse waar die beste daar aan toe is. Maar die scheidsrechter maakt uit elkaar uit. En altijd terug met de linker, dan ook Koetse met de rechter. En de Gerry Coetzee krijgt een beetje zwaar. De rechter van Koetse na de rechter van Coetzee wat harder terug. Koetse is waarschijnlijk die beter in. En dan weer een rechter op daar, die stik in de mond. En die is een rechter zwaaien wat net te kort is. Die is net zo lucht weggeraakt. En dan een geweldige lijfhoud daar door Gerry Coetzee. Maar die mannen vallen elkaar vast en dan breekt weer. Dit is de doel voor die 5e, 6e keer in die laatste ronde. Voor die mannen zijn breekjes. Pomphoutjes met de linkerhand van Koetse. En dan aan die binnengevechten ook een rechter van Koetse. En het is Koetse waar die pas aangeeft. Scheidsrechter weer een slag tussen beiden. En nu is het Gerry Coetzee wat daar voor Koetse die het over weer vastdrukt. En weer tussen de doelen maken we weer elkaar uit. Voor die zoveelste keer. En het is wel wat zeerbaar. 2-3. Een linker weer een rechter. En het gezicht van Gerry Coetzee lijkt slecht. En dan Kali Koetzee gaat in gevecht en zij gunst beklimt aan ronde nummer 10. Tenzij daar iets drastisch gebeurt. En de laatste van Kali Koetzee. Een rechter wat baie mooi terug. Die einde van die gevecht. Die mannen een prachtige box. En daar zien die omhelzen elkaar. In spite van al die dingen wat hier die een van die ander gezegd is. En Gerry daar, zoals je gezien hebt, die hand van Kali Koetzee omhoog gelukt. Maar kom ons wacht voor die hand van uitslag. En die winnaar op punten, Gerry Coetzee. Nou, mijn plat geslaan die derde ronde, dat is een van die vinnige houden geweest, dat was nooit zeer niet. Maar wat je niet meer kracht, je voelt je wil opstaan, je ineens blijft in de grond. Ja, ik denk, als ik zo terugkijk, dan denk ik het was mijn gevecht geweest. En, maar wat alle 7 partijden moet geluk hebben. Elke bokser moet 15% hebben, maar Mike Holt zei altijd, oh, ga je 30 gaat. Misschien was het zijn geluk daar geweest. Maar dat is iets van die verleden en ik aanvaard het zo. Coetzee then unified the South African Championship as he took on the black champion, James Matata. That was a good left. Second left again. Bell goes for round 7. Oh, it was a tremendous left, that opening left. He's not going to get out. Straight in with a... The Boksburg bomber went on to stop 4-time world title challenger Pierre Fourie in 3 rounds. This was the veteran Fourie's last payday. De kampioen taai in die bek. Hij gaat niet makkelijk van zijn titel afzien. Combination of powerful punches brings Fourie to his knees. Hij kan die 10 tellings net niet kloppen.
Gerry is the winner with a technical knockout. Wembley Stadium, Johannesburg. Gerry Coetzee, current South African heavyweight champ, meets up with Mike Schutte in their fight for the South African Supreme Heavyweight title. Reg van die begin af klim beide boksers in en dit lyk asof die 20.000 toeskouers waarde vir hulle geld gaan kry. Gerry's as fit as a fiddle, and it looks as though the tank might lose his tiger tonight. Schutte, one of the toughest and strongest heavyweights ever to grace the South African ring, adopted a cross-arm defense, which caused Coetzee to break both his hands. Although suffering incredible pain, Coetzee gave one of the finest performances of his career against the ever-courageous tank. Subsequently, Coetzee had to undergo several operations, and metal pins were placed in his right hand, earning him the nickname of the heavyweight with the bionic fist. Moedige Coetzee is baie selfversekerd in die laaste ronde. He dances round the ring, Muhammad Ali style, bringing the house down. A heroic performance by the young champ who suffered a lot without showing it in the spirit of a truly great fighter. Gerry behou sy titel en bewys daardeur dat hy sonder twyfel Suid-Afrika se beste swaargewig bokser is. In the meantime, Die Beck van Boomstraat, as Kali Knoetse was known, continued his climb up the international ladder with one powerful performance after another. A perfectly timed right hook. Hussein bites the dust. He's out for the count. Knoetse bewys dat hy beskik oor 'n uitklaphou soos geen ander bokser in Suid-Afrika nie. Die man wat my genoem het, die Bek van Boomstraat, is Jeff van Heerden. Niemand anders dan nie. Jeff van Heerden sê ek is die Bek van Boomstraat. Dit is 'n gehelpende publisiteit. Het my naam gemaak. Ek weet ou tannies wat se 65 jaar was en 70 jaar was, het eers keer in lewe gaan boks kyk toe ek so begin praat tussen Muhammad Ali. Ene groot bek hier. He used to be a promoter's dream. You'd find points and the fans would flock there and he would always deliver. I mean, I've handled quite a few of his fights and he would say to me, ek gaan hom uitslaan en dis verby. You know, and he would give the fellow that stand up in the middle of the ring like that, he'd give him a look like he hadn't washed for a week. And I tell you could see the fellas' legs just started to shake there. He just had something that other heavyweights lack, you know. And his awesome punching power also played a significant role. Unexpectedly, the South African bulldozes into his opponent for the final onslaught. It was inevitable that Knoetse would be matched with Mike Schutte. They met for the vacant national white heavyweight title on August the 13th, 1977, a championship which was soon to become defunct as all racial discrimination was removed from the sport in this country. How do you fancy your chance against Kali Knoetse? Well, like King Kong standing over me now, I'll be standing over Kali Knoetse after I knock him out. Thank you. Wembley, Johannesburg. It's the coldest night of the year, but this does not deter a crowd of 20,000 from attending South Africa's white heavyweight boxing title fight, Kali Knoetse versus Mike Schutte. Eerste ronde, Mike Clement. Knoetse, on the other hand, is treating his man with respect. Beide boksers som mekaar deeglik op. Tweede ronde. Mike still keeps up the pressure. He's warned for a possible low punch. En die skare reken, hulle kry nie genoeg waarde vir hul geld nie. Knoetse is always willing to please his fans. Die bek praat, maar die tank het nie ore nie. The Pretoria policeman's punch brings mighty Mike down. A scheduled 12-rounder comes to a sudden end.
And it's excitement everywhere. Cully's the new heavyweight king. Mike Schudde. Je weet nou, Mike, je bent eigenlijk van om je hoed afval. Maar daar leef. Het is baie gedoen. Waar je maar sterk verzouwens kan niks kon doen. Maar je moet je hoed afhalen. Als je eenmaal zijn guts gaat, dan Mike Schudde. Schudde retired from boxing in 1979 and switched to all-in wrestling. He rapidly established himself as an all-round entertainer, acting in various feature films, as well as proving to be a good singer. The good-humoured Schudde has become something of a folk hero over the years, being the butt of countless jokes. Dat is niet grappig, alles is waar. Ja, het is goed, man. Bij mensen waarvan je nog praat, is het belangrijk. Daar zal op van je praat, maar je weet. Dat is het einde van je. Maar als je komt bij de aquarium, man, je weet. Als het Kali. Kali zit zo voor de vis en kijken, maak je zo, gooi je kop zo langs. En zwem alle vissen samen langs. Ik dacht, dat is bij goed. Zodat Kali weer zo maak je zo, gooi je kop zo rechts. En zwem alle vissen samen rechts. Ik dacht, lekker in me, het is fantastisch, man. Zodat Kali weer zo, je maakt zo, gooi je kop zo al in een ronde. Zo zwem alle vissen samen in een ronde, je weet. Maar ik zei, Kali, hoe maat? Kan een beetje proberen? Hij zei, ja, Mike. Hij zei, ik kom wat hier terug, van Sino-50 gevorderd. Je moet net onthouden, je moet hard concentreren, hoor. Maar ik zei, goed, Kali. Zeg maar, ja, zo'n stuk naar zo'n concentreren. Maak je zo, gooi je kop langs. Niks gebeurt niet, weet. Hij dacht, zeg maar weer. Zet zo, maak je zo, gooi je kop rechts. Niks gebeurt niet. Daarop is het maar zo'n concentreren, maak zo. Gooi je kop zo aan een ronde. Niks gebeurt niet. Nou, hier kom ik uit terug. Hij zei, Mike, mijn maat, we 50 gevorderd. Mike zei... Gerry Coetzee returned to the ring 6 months after his classic second encounter with Schudde and proved once again that he was a boxer of exceptional ability, having little difficulty in disposing of a succession of world-rated opponents. Fans are jolted out of their apathy as Coetzee drops Bourdeaux. Coetzee seems unstoppable as he advances into contention for a world title. Cully Knutzer also continued his exciting career, swinging his overarm right like a wrecking ball, destroying all who came before him. Sends Richard Dunn to the canvas and keeps him down for the full count. Cully Knutzer zijn venijnige rechtervuist pas weer een slag bij zijn groot mond. Groot dingen wacht vorentoe op hem. In the next episode of The Fighters, 2 South African heavyweights in a world title eliminator. And the heavyweight dream is fulfilled.